Genoeg gelachen. Ik, Jean-Luc Dehane, voormalig christendemocratisch premier, ik schaam me. Het heeft mij enige tijd gekost en tal van diepmenselijke overwegingen, maar het moment is gekomen om mij publiekelijk te excuseren van enkele van mijn recente handelingen en activiteiten. Het vergt moed om tot een dergelijke conclusie te komen, maar zoals gezegd, ik schaam me. Lange tijd heb ik in de veronderstelling geleefd dat het moreel doenbaar was om na een lange politieke carrière, tijdens de welke ik me met veel overtuiging inzette voor het land en haar bewoners, mijn politieke invloed aan te wenden voor het nut van enkele ondernemingen. Dat was fout, zo constateer ik nu. Let wel, de aantrekkingskracht was groot. En de manier waarop deze ondernemingen lieten blijken hoezeer ze mijn mandaten als medebestuurder apprecieerden, zorgde ervoor dat ik met graagte inging op hun aanbod. Bovendien zag ik voor mezelf nog een loopbaan weggelegd om mijn diensten aan te bieden aan de maatschappij. Of aan meerdere maatschappijen. Grote, dure en lucratieve maatschappijen. Het vlees was zwak en de verleiding was groot. Of andersom. Vandaar dat ik uw weerzin meen te begrijpen die eerder deze week opwelde. Toen bekend werd dat ik tussen de 3 en de 4 miljoen euro heb verdiend door mijn aandelenopties van brouwerij AB InBev te verzilveren. Ik zeg wel degelijk tussen de 3 en de 4 miljoen euro, omdat ik misschien nog even wacht om de verloning effectief te innen. Het precieze bedrag ken ik niet. De beurskoers gaat immers nog steeds in stijgende lijn, dus wellicht is het beter om nog een tijdje te wachten. Hoe dan ook, het betreft een aanzienlijke som. Dat bedrag, noem het een extra legaal cadeautje voor bewezen diensten, komt uiteraard bovenop het honorarium dat ik ontving als onafhankelijk bestuurder van datzelfde AB InBev. In totaal moet mijn engagement voor de Leuvense bierbrouwer mij toch al snel een handvol miljoenen hebben opgeleverd. U vraagt zich dan ook terecht af of ik überhaupt verstand heb van pilsbieren en gistprocessen. Dat is niet zo. Dat was ook nooit de bedoeling. De bedoeling was dat ik in de raad van bestuur zetelde niet omwille van mijn brouwtechnisch vernuft, dan wel om zo nu en dan de fysieke link met Brussel, met Europa en met andere bedrijven uit de sector te vertegenwoordigen. Men zou zoiets belangenvermenging en oneigenlijk gebruik van politieke macht kunnen noemen. Ook dat verwijt is terecht en ook daarvoor schaam ik mij. Het herhaaldelijk verhogen van de bierprijzen voor de consument, zo gezegd wegens de immer stijgende grondstofprijzen, en het toestaan van een verloning van 135 miljoen euro voor CEO Carlos Brito, wat meteen die prijsverhogingen noodzakelijk maakte, is mede door mijn mandaat veroorzaakt. Enigszins eenvoudig gesteld, de dorst van de consument heeft ervoor gezorgd dat zowel de heer Brito als mijn collega's bestuurders, als ikzelf, onszelf dergelijke vergoedingen en bonussen konden uitkeren. Opnieuw een reden tot schaamte en excuus. Al is een kleine nuancering misschien toch op zijn plaats. Het verschil tussen mijn 4 miljoen en de 135 miljoen van de heer Brito is aanzienlijk. Vandaar dat mijn schaamte wellicht iets kleiner is dan die van de heer Brito. Hij heeft echter nog geen excuses uitgesproken en ik ben niet gemachtigd om dat in zijn plaats te doen, maar het zet een en ander toch in perspectief. Niettemin, ook voor mijn 4 miljoen euro, ik schaam me. Zeker in het kader van de code op degelijk bestuur is het verzilveren van mijn aandelenpakket crapuleus te noemen. Enkel door het argument in te roepen dat AB InBev die code altijd naast zich heeft neergelegd, zal ik mezelf kunnen goed praten. Dat doe ik dus niet. Ik ben er met een zeerste van bewust dat het onbetamelijk is om als voormalig frontman van een breed gedragen christelijke partij, die sociaal voelendheid, rechtvaardigheid, arbeidsethos en een mate van soberheid hoog in het vaandel droeg, dergelijke financiële excessen te aanvaarden. En toch is dat precies wat ik heb gedaan. Ik heb me laten leiden door het vooruitzicht op vele miljoenen. Ik besef dat dit indruist tegen de waarde van mijn ideologie.
Net zoals ik besef dat vele aanhangers van mijn partij mij zullen beschouwen als een onbetrouwbaar en geldhongerig machtspersoon. Dat besef doet pijn, maar het is een pijn die ik dient te dragen. Anders heeft een geldhongerig machtspersoon geen leven meer. Dat begrijpt u ongetwijfeld. Velen vragen zich af hoe een voormalig premier die niet blind was voor de steeds zwaarder wordende kostprijs van het dagelijks bestaan zulke bedragen inschat. Is zo iemand nog in staat om voeling te hebben met de bevolking, met de samenleving, met u? Ik zal eerlijk zijn, die voeling ben ik inderdaad kwijt. Dat verliep volgens een langzaam maar onvermijdelijk proces. Gaandeweg werd ik blind voor de werkelijke waarde van geld. Zelfs het door ons politici vaak geciteerde concept de crisis is mij ontglipt. De crisis, ik heb geen idee. Maar zo mogelijk nog erger, in de loop der jaren ben ik de gewone man als verwaarloosbaar gaan beschouwen. Dat vloekt inderdaad met de vele slogans die mijn partij destijds bedacht heeft om de band met de burger te accentueren. Midden de mens en samenwerkt. Het waren leuzes die ik destijds kon onderschrijven. Heel even. Voornamelijk in periodes waarin de kloof met de bevolking gedicht diende te worden. Maar ik schaam. Onmiddellijk na het bereiken van het gewenste aantal stemmen bleken deze slogans hol te zijn. Ik heb mij nooit daadwerkelijk midden de mensen bevonden. Ik bevond me een stuk boven hen en ik voelde me daar toegegeven niet slecht bij. Maar nu dus wel. Vandaar deze mea culpa. Uitgerekend ik, die tot in een treuren toe zei dat ik het probleem zou oplossen wanneer het zich stelde, uitgerekend ik ben tot de conclusie gekomen dat het probleem zich nu stelt. En dus zal ik het oplossen. Dat aandelenpakket van AB InBev, dat zal ik inderdaad incasseren. Het zou zonde zijn om het te laten liggen, nietwaar? Maar een gratis vat voor de verbouwereerde bevolking, dat moet er één deze dagen wel vanaf kunnen. Kortom, drink er allemaal ene van mij en dan zien we elkaar terug na de pauze. Dank u wel.